zijn er klaar voor. Ja, zijn er klaar jullie zijn er klaar voor? Dus we zijn wel in het voordeel eigenlijk. Hoezo? Omdat wij zonder supporters spelen en zij met. Of niet? Ja, ik denk dat er wel wat zit hoor in het uitvak. In het uitvak, ja, maar ik bedoel thuis, hè? Een veld is een veld, toch? Daar heeft hij wel gelijk in. Zou niks uit moeten maken. We gaan beginnen. Is goed. Vraag 1. In december werd de derby weer gespeeld. Henk Veerman scoorde 2 keer voor Heerenveen. Maar wie scoorde voor Cambuur? Weet ik niet. Kelvin, je mag het zeggen. Roberts Ulrikes. Het is 1-0 voor Kelvin McIntosh. Wist je het echt niet? Ja, die spits, ja. Ja, uiteindelijk. die spits. Die Ja. vrije trap, dat klopt. Ja. Ik denk dat je hem weer treft hoor. Maar ik wist zijn naam ook niet. Ik was even vergeten, ja. Ik ga hem op zondag weer treffen denk ik. Ja, is geen probleem. De selectie van Cambuur en Heerenveen zitten nogal wat spelers met een verleden bij de andere club. 4 spelers uit de huidige selectie speelden bij beide clubs. Welke 4? 4 weet ik niet. 4 spelers. 4 spelers. Ik geef 1 tip. 2 bij Cambuur, 2 bij Heerenveen. 2 bij Heerenveen. Cambuur weet ik eentje. Ik kan me weet ik ook eentje. Kelvin McIntosh, je mag het antwoord geven. Doken Smit, dat is 1. 2 bij Cambuur, zei je. 2 bij Heerenveen. Fout is het punt van mij, hè? Is dat zo? Tuurlijk. Ah, ik dacht juist, als je een antwoord geeft, dan... Hè? Nee, dan weet ik het niet. Ja, we kunnen niet terug. Welke wilde jij zeggen dan? Milan van Ewijk. Ah, oké. En dan mis ik nog 2. Ja, die weet ik ook niet. Ja, ik ook niet. Pieter Bos, in de jeugd gespeeld bij Heerenveen. Oké. En Xavier Maus. Dat klopt wel, ja. Dat wist ik wel eigenlijk. Ja. Ja. Het is 1-1. Ja, dan moet je petje aflaten, toch? Dan moet je petje aflaten. Ja, nee, oké. Dat is het risico. Arber Zeneli, kennen jullie nog? Ja. Scoorde in 2016 de winnende goal voor Heerenveen. Hij maakte de 0-1. Waar speelt hij nu? Het is een moeilijke vraag. Dus ik heb hints. Dus op het moment dat je denkt van, hé, ik denk dat ik het weet, mag je hem ook Rusland. doen. Rusland. Hij speelt nu bij de club waar ook oud-Heerenveen spelers Wout Vaas en Mitchell van Bergen spelen. Die moet jij weten denk ik hè? Stade Rijms. Heel goed, heel goed. Matusiwa speelt Zo. in Frankrijk bij Stade Reims. 2-1 voor Sven van Beek. Dan gaan we weer even over een Cambuur vraag. Oké. Ik heb het eerlijk verdeeld hoor. Oké. Vraag 4. De spits in datzelfde duel bij Cambuur maakte onlangs een opvallende transfer naar Kazachstan. Welke spits hebben we het? In de spits stond bij Cambuur. Ik weet niet. Rai Vloed. Heel goed. Keurig. Dat wist niet. Van Heracles naar, uiteraard, Ja. Kazachstan. 2-2 is de stand. Jullie maken het spannend heren, heel mooi. Diezelfde Cambuur Heerenveen was voorlopig ook eventjes de laatste derby sinds die afgelopen december natuurlijk weer gespeeld is. Bij Heerenveen stonden er toen 2 spelers in de basis die mogelijk komende zondag weer in de basis staan. Welke 2? 2 spelers in 2016. Van alleen Heerenveen, zeg je? Het is eigenlijk weer een Heerenveen vraag. Oei. Ga je hem doen? Ik weet er 1, denk ik. Maar dat is het probleem. Dat is het probleem, hè? Ja. Kijk, Volgens mij heb je hem op. Erwin Mulder en Joost van Aken. Dat is goed. Zo. 3-2. voor Sven van Beek. Ik Hij wist kwam alleen van Joost ver. van Aken, ja. Dat zijn Ja. des te mooier, hè? Ja. Dat was lastig, man. Dat was lastig. We gaan terug naar het seizoen 1986, 1987. Jullie weten het ongetwijfeld nog heel goed. Hij misschien iets meer dan ik. Maar... Nee, ook niet hoor. Toen won Heerenveen met 2-1 van Cambuur. Met dank aan een aanvaller die later trainer werd. En als jullie het antwoord al weten, mag je het petje opzetten. Die later trainer werd bij onder andere Veendam, Almere City en Cambuur. Nu trainer is van Pelikaan S. En, ik denk dat jullie het nu gaan weten, waarvan de dochter meervoudig wereldkampioen en olympisch kampioen shorttrack is. Over wie heb ik het?
Ik ken haar niet. Geen idee. Geen idee, hè? Nee. Echt niet, hè? Jullie kijken geen shorttrack, heb ik het idee. Nee. Waarschijnlijk doen ze het vanavond in Heerenveen ook wel goed, want het blijft hier spannend tot de laatste minuut natuurlijk. De jongen, 2-1 hè. Hanema. Nee, het was weer die Jan Schulting. Die laatste man mee naar voren gekomen in eenzelfde soort situatie als bij de eerste goal. Onoverzichtelijk. Jan Schulting die Heerenveen op 2-1 zet en de wedstrijd lijkt te hebben beslist. Hij komt uit, Heerenveen gevoetbald, Cambuur gevoetbald. Zijn dochter. Olympisch kampioen geworden Geen afgelopen. flauw idee. Wie is dat dan? Gert-Jan of zo? Meer, Ik weet het niet. Gertjan van Beek heeft geen. Ja, hij heeft een hele jonge dochter, die is 4. Ik weet het echt niet. Jan Schulting, Ja, vader van Susanne Schulting. klopt. Oké. Ja, Sven, De naam kent- komt me bekend voor nu, ja. Kelvin zit te Ik kijken heb er nog alsof nooit hij, van gehoord, sorry. water ziet branden. Hè? Ja, nee. Ja. Oké. Is dat raar? Wat zei je? Dat ik het niet weet? Is dat- Nee, als je dat niet volgt, dan weet je Nee, het ja, niet. nee, ik weet het niet. Nee. We gaan over naar vraag 7. Het is 3-2 voor Sven van Beek, dus het kan zijn dat er hier nu een beslissing komt. Als je hem weet, Sven, dan heb je gewonnen. Ja, ik ga het proberen. In het seizoen 1995-96 werd het 1-0 voor Cambuur in het bekertoernooi. Welke speler die later trainer werd van Ajax scoorde de enige goal? Ga het proberen, man. Marcel Keizer? Dat is goed! Dat is goed! Ja, ja. Ah, dan kom ik bij de laatste Ja, vraag. En dat mooi, is mooi, 3-3. mooi. Dit hebben we natuurlijk niet gepland, maar het komt mooi uit. Het komt mooi uit. Nou, dat is Het spannend. kan zijn dat er nog een benaderingsvraag komt. Mhm. Dat zien we zo. Vraag 8. In 1999 won Heerenveen thuis met 4-1. Welke speler van Cambuur scoorde de 1-1 en liep vervolgens langs het Heerenveen publiek met een vingertje op zijn mond? Kelvin McIntosh. Sander van der Heijden? Zo, dames en heren. We hebben een winnaar. Mooi, mooi. Het is Kelvin McIntosh. Mooi. Maar dit is Onze kleuren. Blauw-wit. Wat is dat dan? Wat genoeg moeten zijn. Ongelooflijk. We doen het nog een keer. Dames en heren. De beker is voor jou. Kelvin. Ja. Gefeliciteerd, man. Hey, dankjewel. Kijk Dankjewel. eens eventjes. Jij mag vandaag winnen. Geen Zo, probleem. ja. Goed begin. Hè? Zondag weer naar. Nee, wordt een mooie wedstrijd, denk ik. Als het zo spannend wordt als vandaag, dan is het leuk voor de sport. Ja. De Grutte Frieske Derby. Petje op, petje af quiz. Ja, die is voor jou. Ja, En dan krijg je daar ben ik heel blij mee. Ja, ik zie het aan je. Ja, zeker Ik snap weten. het, Ja. Veel druk vanuit Cambuur. Ja. Hè? De media, dus ik ben blij dat ik hiermee thuis kan komen. Wat komt er te staan? Ik denk dat ik hem Afkastje. op mijn nachtkastje zet. Ja? Ja, waarom niet? Is dit wel oké? Ja, dat is geen probleem. Nee, hij heeft zich best leven. Ja, nee. Nee, ik ben er Goed blij. je best gedaan, hoor. Yes. Ja, gefeliciteerd. Ja, dankjewel, dankjewel. Als het bij vandaag blijft, vind ik het goed.